Jou biltong, hoe maak jy jou biltong? Sê vir Ik my. maak het zo, ik zet het zo voor 3 dagen. Hè. Ja. Dan zet ik het in die azijn. Ja. En peper. Zie je hij zwart peper wat je krijgt, hè. Dan draai je hem zo, dan gooi je daar in. Hè. Dan los ik hem voor 3 dagen daarin. En dan haal ik hem uit. En daarna, dan spice ik hem. Dan geef ik hem al zijn ingrediënten, hè. Dan hang ik hem hier zo. Dan maak ik 4 zoals dat. Ja. Dan hang ik hem hier op. Terwijl jij hier, je kan hem even naar omdraaien. Als je die één kan die harten gevangen heeft, Ja. draai je hem om. Ja. Dan kan dan kan die later, dan voel jij. Hier is een harde stukje. Dan ga je zo'n beetje begin afsnijden. Dan kan die beginnen te eten. Weet je hoe lekker je die, Ja. die proe jou azijn. Weet je wat ze azijn vatten? Ik vat die wat azijn hoor. Ja. Ik vat die wat azijn en dan. Jo, kijk je. Zij kan hier nog, ze kan hem paraai op. Ja. Ze zet hem, die nog altijd dan vat ik, maak hem zo aan de dan, op die boos. Ja. Zoals, je zal mij weer komen zeggen, En watse vleis, watse beesvleis gebruik jy? Mosmara of die limousine. Yes. En ook als je misschien een sasje Ja. kijk je, Hoeveel? Vet, banaan. Ek hou van vet. Is die Sussex die een met die vet? Ja, kijk je, nee, die Mosmara. Ons Mara. Ja, hij is zo laagje, nee. En elke laai wat hij is als hij. Hy is so gemabel. Ja. Als hij je asalagie vet, als hij je asalagie, zoals je steekt en zo. Zes, wie kan zeggen? Ja, ze gaan wie kan zeggen. Ja, maar ons heeft nog niet een ongeluk, ons heeft nog niet meer bies bij ons, man. Biesvlees. Dan zal jij, weet je wat? Als er weer bies, dan ga ik voor jou laten weer. Dan kan je maar komen, dan kan je maar... Hoeveel beeste voer julle hier op die plaas? Ik praat van ongeveer 3500 hoor. 3500. 3500. Wat is die naam van hierdie plaas? Ek weet, daar was nie 'n naambordjie nie. Die plaatsnaam as Jenningskloof boerdery. Right. Jenningskloof. Nou, ik blijf op Speelmansrivier. Ons het omtrent zo 7 naar 8 plaatsen. Ja. Wat is die boer se naam en De van? boer zijn naam is Heinrich Schoenveld. Is hy Duitser? Hij is een Duitser. Soos ek, daar is hy. Ja, hij is een Duitser. Hij is niet van hierdie land nie. Hij is Ja. Aussies. So, hij is zijn pa is een Duitser en hij is ook een Duitser. Ja, Het hy 'n voorman of is jy die voorman? Nee. Hij heeft voormannen. Hij ken ook Hij moet die kranderen. ken je? Hallo? Kranderen. Ja. Zo, ik is een speciale werk op zijn plaats. Droom ik. Ik is een speciale werk op zijn plaats, want ik is die oude wat kennis heeft van landerij, zoals zijderij. Sy plant sy eie groenvoer. Ik kom van, ik heb gewerkt bij een gifcompany. Nee? En van een gifcompany af, kom ik hier naar Heinrich Schoenveld toe. Ja. En Heinrich heeft gehoord dat ik als 'n kenner. persoon wat kennis heeft van gif. Ja. Van soos planten, soos zijderij en zo. Ja. En zo heb ik nou toe hier gebeland op die plaats. Ja. En, So is jy happy hierso? oh, ik is baie happy. Oké, hij heeft mij huis gegeven. Hij heeft mij 2 huis wat ik op die plaats had. Vrouw van Barbaro. Die meisiekrant. Dat is mijn 2 huis wat ik op die plaats heb. Hier is iedereen met zijn onen, dat doet die aan de andere kant, maar je niet meer blij in die ene. En die ene ja. Dat is Ik wil in die ene blij in komen, ja, ene geloof. ja. Omdat ik met die ene gaat. Want die ene was groot, die was een 6 vertrekken. Daar ene. De ene is een 3 vertrekken. Waar kan hij van mij een pop en een 3 vertrekken en na dat Zit de ranken. Huh? Zit de ranken. Kijk, en later was het, dan gaat hij nog hoor, dan gaat hij nog voor zijn muziek opmaken. Ja. Ja. Hoe wat sê jy nou? Hoe wat sê jy? Hoe donder is jy wat ons so aan die by aan die slaap bring? Jy kan nie wakker skrik. Weet je wat? Dis was Vrydag aand, ons gaan 'n Weet je, party. mijn ogen, kijk, al die hele week.
En ek kan nie verstaan nie. Hoekom? Wag dit. Maar kan dit? Die fucking jong. En ek sê nommer. Ja, hy is baie lekker nou. Hoe sê? Hy gaan nie Wat? Ek soek. Sierra. Waar is my dogter? Sy moet onmiddellik by